Dit is de Tegeltjebrege zoals we die kennen. De orenkant komt er wat minder van af. Maar als het een beetje mij zit, worden hier takomt hier de laatste 3000 tegeltjes gesplitst. De datum? Dat is geen afval. We krijgen steeds meer vragen van mensen van jongens, hey Claire, wij willen wel graag mijn tegeltje op Brege. Nou, we zijn ook weer wachten, maar wij zijn, het is ook wel een mooi moment. Zo'n 90 is volgend jaar 30 hier alleen. Nou, we zijn het zou al mooi wijzen om naar 30 hier het monument uit te maken. Mensen kunnen haar nou opgaan om op de Brege te komen. Je komt in aanmerking als je om uitrijden gaat. Maar het is niet alleen nog voor diegenen die zeggen van jongens, hey, wij hebben me rijden. Maar het is ook hulpvolle familieleden die graag willen dat hun heid of een mem of wie hem me uitrijden had, dat die op deze Brege komt. De kunstenaars die de Brege ontworpen hebben, vinden het bijzonder dat haar monument na 24 jaar nou lang omlet aanmaken wordt. Nou, dat voelt wel spannend. Want het is toch wel weer, dan wordt het opnieuw een hele groep mensen die zich weer kunnen aanmelden. En kijken van hoe dan het tweede beeld ook weer zich vormt op de andere kant van de brug. En op zich hebben we er heel veel zin in. 2 aanmeldings binnen in elk geval al binnen. Nu ben ik voorzitter van de Friese Elfsteden en dan moet ik inderdaad bekennen dat ik net op deze Brege sta. En, dus ik hoop dat die 3000 voorkomen. Ik ga mee het weekend inderdaad al opjoen. En ik ga mijn echtgenote opjoen, want die had hem natuurlijk ook gereden. En wij willen graag met z'n tweeën op die Brege.